Die albumtitel My Life in a Hole in the Ground is uiteraard een nijdige knipoog richting My Life in the Bush of Ghosts van Brian Eno en David Byrne. Zoals u ongetwijfeld weet, had Byrne een getroubleerde relatie met de andere leden van Talking Heads. In 1991 lazen de drie andere groepsleden in een interview met Byrne dat Talking Heads gesplit was. Toen ik Tina Weymouth en Chris Frantz een paar jaar geleden interviewde, grapte ze dat ze dat pas na vele jaren en heel veel therapie verwerkt hadden. Een deel van hun verwerkingsproces was het album No Talking, Just Head, dat ze in 1996 uitbrachten met Jerry Harrison, onder de naam The Heads. Voor elk nummer op die plaat vroegen ze een andere gastvocalist en er passeert een hoop schoon volk, zoals Debbie Harry, Andy Partridge en Sean Ryder. En spijtig genoeg is het een rommeltje. Het enige opmerkelijke nummer is Nevermind met punklegende Richard Hell, omdat het zo atypisch klinkt voor hem. Sophisticated funk met een vleugje sleaze.